altijd weet wat weten. Hoe zit dit en hoe komt dat? Ik fiets de vraag in droom maar vragen. Antwoord krijg ik alle dagen. Wolle je met weet wat weten. Sjocht dan gauw naar weet wat. Weet wat. Hey! Auw! Auw! Oh, ik kreeg een skok van het skrikdriet. Oh, ik schreef me deer. Oh. Maar je ziet dat ik helemaal net tot de stroom op zit. Hey, bekom je, hè? Stip me hier nou ik rein? Wat vies ook, laptop? Ja. Marieke, dien hier zit goed. Marieke, stroom de Zwalle in Noordburm had een vraag voor stroom. Komt mooi uit. Daar mast heen, Marieke. Ja. Oké, nou dan zit ik daar heen. Is dit groep 3 of jouw? Nee! Is dit groep 3 of jouw? Ja! Gelukkig, dan maar hier lezen. Nou, ik zie je laptop even deel lezen. Stoel. Mag ik daar wel even tussen je zitten? Ja. Het is die hiet, zie ik de sjaal even aan. En de trui uit. Zo. Oeh, wat knettert dat, zie. Oude krijg skok van die. Oh, maar ik zie niet. Totdat ik zie het. Net echt. Oh, gelukkig. Maar jongens en famkes, wat is de witwatvraag? Wij willen graag weten hoe het stroom eruit ziet. Hoe het stroom eruit ziet. Oh, ik ga nog nooit stroom zien. Waar zit stroom als ik weer in? In het stopcontact. Ja, stroom zit in het stopcontact. Dus als we het ergens zien kennen, dan is dat in het stopcontact. Oh, net omkomen. Stroom is gevaarlijk. Dus maar alleen maar zien. Sorry je maar wat? Nee. Ik zie net zo volle. Ik ook niks. Ik ook niks. Nee. Misschien is het wel blauw of groen of zwart Of niet. of wit. Rood. En je speelt in mijn oor. Wat voor apparaten zijn er eigenlijk al hier op stroom? Neem maar eens wat op. Of een televisie. Lamp. Lamp. Computer. PlayStation. Radio. Ja, en de radio. Even zien. Hij doet het wel, dus er is wel stroom. Alleen nog we zien het net. Ik snap het net. Laptop moet dus helpen. Hoe ziet stroom eruit? Hier vlakbij stiet de stroomfabriek. Daar mast heen, Marieke. Stroomfabriek. Elektriciteitscentrale. Ze ik wil. Oké, laptop. Ging daarheen. Nou, dan zie ik nog een foto van je maatje. Cheese.
Hoi Marieke, indrukwekkend hier hè? Ja, wat gebeurt hier al hier? Je bent hier in een stroomfabriek of elektriciteitscentrale. Dan maak je ze van stroom. Kom maar mee, dan let ik het je even zien. Is goed. Nou heb ik daar een hele rondleiding door de fabriek, door de stroomfabriek. Maar daar heb je salawai. En dan kon ik elkaar moeilijk verstaan. En dan zal ik je nou even vertellen hoe het precies zit. Is goed. Sjoerd, daar ben je weer bij de chattel. Ja. Misschien heb je hem thuis, zo'n chattel. Ja, die broeken we altijd op een camping. Maar uw chattel, die is volle grutter. Die is wel 3 verdiepingen hoog. En 4 of 45 meter. Zit er dan water in die grote chattel? Ja, er zit water in. En dat wordt verwarmen met hele grote gasbranders. En die maak je de stoom van. Hetzelfde wat er nooit gebeurt, doen wij ons ik in de fabriek. Wij sieren je water om stoom te maken, een hele hitte stoom. En die hitte stoom, die kan wat in beweging brengen. Tja Marieke, houd het molentje maar eens in de stoom. Hé ja, het begint te draaien. Dit molentje, dat kun je vergelijken met de stoomturbine, die staat juist bij u in de stroomfabriek. Dus als die turbine heel hard draait, maakt het die stroom. Ja, die stoomturbine, die zet een dynamo aan vast en als die draaien gaat, dan komt de stroom. Oké, laat die stroom dan nou maar eens zien, Frans. Nou, die stroom die kan ik daar net zien laten, Marieke. Want stroom is onzichtbaar. Ik heb die 3 buizen zien laten en dat keert de stroom de fabriek uit. Maar ik kan het net zien. En daarom is het zo gevaarlijk. De stroom die in de fabriek makken is, stroomt door de kabels die in deze heegspanningsmasten hingen naar de huizen toe. Bij de dwarpen en steden gaan de kabels de groen in. Dan bleef er nog genoeg ruimte om huizen te bouwen en te bouwen. In huis broeken we stroom om de lampen branden te laten. Om naar de radio te luisteren. Hoe zit dit en hoe komt dat? Of om televisie te zien. Verbrand ik vroeg maar vragen. Antwoord Maar ook om koffie te zetten. Voor heid die de worst kon strikken is. Stroom is net gratis. In elk huis zit een elektriciteitsmeter. Die houdt precies aan hoeveel stroom er gebruikt is. En dat moet betalen worden. Stroom wordt dus makken met stoom. Maar stroom wordt ook wel makken met wien. Met deze wienmolen begelijks. Of met zinnen. Troch deze zinnenpanelen op het dak. Maar wat is stroom dan nou eens? Nou Marieke, het wordt dat zei het eigenlijk al. De stroomt iets van het ene plak naar het andere plak. Iets? Ja, dat iets wat stroomt, dat nemen wij elektronen. Die meestal iets dat ze net zien kinst. En die elektronen stromen van het ene naar het andere plak. Krek als wetter. Ja, haast goed. Alleen nog die elektronen, die staan normaal stil, maar die kun je draven laten. Maar hoe kan ik ze dan draven laten? Nou, dan kun je ze draven laten terug het maatje van een stroomkring. In deze batterij, daar staan de elektronen stil. Dan doe ik hem hierin en maak ik een stroomkring door de trier hier in het lampje te doen. Dan begint de elektronen door de trier draven. En begint het lampje te baan en de stroomkring is makkelijk.
Nou weet ik hoe een batterij werkt. Maar hoe zit het nou met stopcontact? Die stroomkring, die is heel belangrijk. Sure, hier heeft een stekker van een radio. Als die stekker nog net in stopcontact zit, dan heeft nog geen stroomkring. En kunnen de elektronen net draven. Maar als de stekker in het stopcontact zit, dan maken ze een stroomkring en beginnen de elektronen te draven en de radio gaat om. Mami, wondermooi mobieltje, via mail op MSN. Kan ik elke niet berichten? Mami, webcam kist mij sjen. Hey hallo, hoe is het dij? Wat een leuk contact hebben wij. Maar mooi Ian had geen contact. Die is mij gewoon te heftig. Ja, zijn power is te krachtig. Daar is het linker stopcontact. Tinus raad binnen contacten en vulgaris negatief. Ze is dan stom en best voorzichtig. Wees alert en net naïef. Als die bijna straten pakt, ze is dan ik stopcontact. Voel mooi dij nog in contact. Doop is mij gewoon te heftig. Ja, die power is te krachtig. Wie is van mij een linkcontact? Contacten, ja, dat wist daar ging ik voor. Ik sta bij vrienden en vriendinnen, dus geregeld door. Hey hallo, hoe is het Mordijn? Wat een leuk contact hebben wij. Hey hallo, hoe is het Mordijn? Wat een leuk contact hebben wij. Hey hallo, hoe is het Mordijn? Wat een leuk contact hebben wij. Hey hallo, hoe is het Mordijn? Wat een leuk contact hebben wij. Hoi Minke. Hey Marieke, hoi! Is dat skriktrieën? Ja, dat is skriktriët wat hier omheen zit. En wat Daan nou doet, hij meet het skriktriët. Want er mag natuurlijk wel gecontroleerd worden als er genoeg stroom opsteekt. Dus hij heeft een lietse apparatie, steekt hij even met één pensje in de grond en die oren laat hij op het skriktriët. En dan meet hij hoeveel stroom er nog opsteekt. Waarom willen ze de wasbekers dan skrikken litten? Ja, nou het gaat net zozeer om ze schrikken te litten, maar we willen natuurlijk wel graag dat die wasbekers in het verblijf blijven, dus binnen de omheining. Ze kunnen heel goed klimmen, dus ze zullen gewoon met gas opklimmen kunnen. En als ze dan bij het skriktriët komen, dan krijgen ze dus even wat stroom, dan schrikken ze. En dan gaan ze weer om, dan gaan ze er net uit. Maar Minke, stroom is toch heel gevaarlijk? Ja, stroom is gevaarlijk. Stroom uit een stopcontact, dat is heel erg gevaarlijk. Maar als het eigenlijk vergelijk je maar wetten. Als het al in een rij is, dan krijg je drupjes op een holen. Nou, dat is net gevaarlijk natuurlijk. Maar als er onder een hele grote wetter vast is en dan krijg je heel soort wetter over die heen, ja, dat is gevaarlijk. En dat is ik samen dit. Dat stroomtriët, het skriktriët, er zit maar een hele beetje stroom op. Dus volle minder als dat uit een stopcontact, want dat is echt levensgevaarlijk. Dus de wasbekers kunnen net de van gaan? Nee, wasbekers gaan er zeker net deel van. Maar ze denken de oren keer wel heel goed na voordat ze in de buurt van de tritje komen. En dat is correct de bedoeling. Oké, Minke, ik begrijp het. Ik rijd check nooit weer skriktriët om. Heel verstandig, Marieke. Daar heeft het al geleerd. Hoi. Nou jongens en famkes, het is best wel heel ingewikkeld, hè?
Kleptop, help me maar even. Stroom wordt maken van stoom. Of wien. Of zinnen. Stroom bestaat uit elektronen. En elektronen die zitten in een stroomtrie. Elektronen zijn heel erg liets, dus die kun je net zien. De stroom kun je net zien. Daarom is het zo gevaarlijk. In deze stroomtrie staan de elektronen stil. Er is pas stroom als de elektronen door de trie draven kunnen. En ze draven als je een kring maakt ziet. Daarom zitten er ook 2 poortjes aan de stekker. Als je die stekker nou in het stopcontact doet, dan maak je een kring en gaat het lampje aan. Verbrekst die kring door de stekker uit het stopcontact te halen of door de schakelaar, dan is het luchtje uit en staan de elektronen in de stroomtrie best stil. Nou, je kunt alles nog even nalezen op www.witwat.nl. Tot de volgende Witwat. Hoi! Ik denk dat alle elektronen nog sliepen.